kom nawang Mekwi Maui Switzerland Branangasa Saranawang ukonawang Mekwi Maui Switzerland Saranawang ukonawang Mekwi Maui Switzerland. En Lekvo Sammy, ik hoop dat mijn geluid goed is. Ik kom even snel live. Ik ben nog aan het sleutelen aan bepaalde dingen. Maar ik vind het net even genoeg om toch even live te komen. Ja. Ik had een filmpje geplaatst. Ik had een filmpje geplaatst. En dat filmpje was een sarcastische film. Een heel sarcastische film. Goedemiddag Heidi. Goedemiddag John Jubitana. Goedemiddag iedereen. James. Poku Jones. Ja, wij herdenken onze Poku Jones. Ja, en natuurlijk, het leven gaat door. Maar heel lang terug, 2018, 2017, 2019, 2020 heb ik jullie gezegd, er gaat iets gebeuren. En die mensen ga ik exposen. En ze exposen zichzelf. Ja? En dit is waarvoor ik Suriname heb gewaarschuwd. En Surinamers. Hiervoor heb ik Mama Suriname gewaarschuwd en Surinamers. Broers en zusters. Banangasa. Teret man taki en teret man betaki. We hebben afkomen in een kondre. Mensen hebben maar controle met beste Facebook vrienden. Maar de man bij bari taki kona sarang na uno konyam apina. No. Of je naar Holland je kiest uitkering. Of je naar Amerika je kiest uitkering. Wel na politiek met opanya. Bijna na saum kona wang. Miwan de sarang. En if no de onder omstandigheden die zien. We take this man, want we take authority. Want we hebben soldaten confadong en we betak them als soldaat dat die en we be actie als soldaat en dan betekent niet dat aan het toe. En als soldaat kenkie en pakkie. Ja, als soldaat kenkie en pakkie, man controle guerrilla strijder. Maar man controle guerrilla leider aan controle. Ja. Dat is mijn Redman Fire. No man kon kormi. En no man kon play na me. En no man kon play na people. No man kon fool a people. Say that thing. Black man be say black man. En black man be yam black man. En this is normal black man yam black man. This na black man this is. Importance and part de lek fa gokrong. Alet so we na kam sajen. Ja? Me, Redman Fire, sinds 2017, 18, 19. Me tegen Asana people taki usap zou doen. We fit bouten en they pay dit en they pay dat. Nooit eten in een combinatie NPS, KTPI, VAP, V7, V5, V6, V8, V9. De man bouw zo wale kwam wc gisteren. Taka geschiedenis, ano natrap. Taka geschiedenis. En nou abot of me, so me langa maunation. En mine tak politieke toon, met dat toon als Surinaamse burger. Zijn roko in akondre. Want die mika Europa, mina kon die mi bere.
baby. Mi ka Europa din bere bigi ni kan tiar mi abi. En dan ben do schooljob ka ba mi beroko na pananam siral ko mi beroko giba Itali. Mi sa ite sana Fortnite. Ma mi wa sego wasani. Mi wa soru wasani. Dat mi betegu tok so gebeurt. En na jurulis doro. Om mi bigi kot den ki voeding. Kot den vrij voeding. Het heb aboku. En ook toen naar de visie. De juna verstaan politiek. En je taki, wat een soort door Nederlandse taal. De kan maar meisjes, waarvan je schrijft nou op de hoofdes. Dan denk dat de man die elkaar meisjes, op morgen verstaan, denk ik. Want, jullie kan, wacht, ik volgens mij god hebben, hey, hallo, mensen, kom ik weer bouwen in Zwitserland. Volgens mij god hebben. Want dadelijk mijn gogaar, kimi bakan na boskopo, dan mi bakan na tori, want no man, no purmi, tak mi bakan na boskopo, dan mi bakan na tori. Maar no de, mi ret op mi eigen tori. 2018-19, mi bara people, mina era staman sa forsra, ala de radio station, vanaf stranang, Committee Europa, mi wala ene staman sa bestri. Baka dat wat u trouwen konko je pistri astri. Maar mi be begin en de betegi mi tak no. Libatori. No do next dem offsetting. Mi te ira man dem man offsetting. En dem man upsetting. En dem want ik wat toe man coincisa op playlijk des upsetting. Maar dem offset des revi. Wat te you nooit no bouw zo waar lekwan skoro of zo waar lekwan Lucifer fabriek. Of you doneer zo waar kwa golu die wan bejaarden te huis of wan kinder te huis nooit je zit wasani. Je chapet ook na Srelang en met je Srelang anasipe mengo. Ja, maar pure even. Wana mine shimi daar follow. Ja, mine shimi daar follow. Dus ook als je daar follow me. No mire tapa daar follow mata. Ja, dan die mensen astri. Dat die na die allemaal die se farong. Want mina mita ete permide. Mita real ete permide. Mislo mi praxeri ko mi lafu. Mi jeme. Ma bigis mata kef jeme no bende. Ati besa pretty. Kome masa kombe bako bari arakere en disne doen boom. Ma ala de maris be de la sei ina fornita ging. Hoe stil afvallen voor zo leugens. Hoe go stem. En je na afverstaan. Maar je pleit hoog Nederlands geleerde. Dan moet je beter niet akneren allemaal verstaan. Want if je karwa knopo was sei. Dat betekent dat je wan sanfino debum. Ja. Meester naar de man. En mi ben een restaurant. Zijn bestrei tegen de man. Israël. Hiervoor komt ik iets wat rare mensen. Wat rade. Ja, ja zo. Ik ga even een beetje onbehoorlijk doen. Want mijn garantie ja, dus moddering gewoon uit Abatra. Ja, Israël. Om een man, de man met kwam in ouderlijk huis. Na indiceren, de VAP man. De man met kwam zo komen. De man kwam in ouderlijk huis. Na para. De man met kwam zo komen. Ja, maar ik denk dat boy, aman die zie. Lawa money jaman of bedrijf man. Ja. Dan wil ik stel me voor. Dat school to scop me. Voor me. Zodat me. Hoe vrij is aan meningsuiting.
Meer staatsgevaarlijk. Dat is maar pas me. Dat is maar goed dat bij dat man. Dat is lauw. Loco. Me nooit ne kola ik tap man. Maar die zijn go about Suriname. Die zijn go about Suriname. Dat ben niet meer aan de kaartje. Ik is score. Want dan heb je score dat van hoe fietsen en wat voor je. Ben niet meer aan de maar je bent taki. Tapu messenger. Mi actie taki maar zei de met je kos abokso. Itaki muskrimi oso fosi. I kan guadoro. Itak marap. Op na ma fe apedi na koalisito. Bawaka ina da abo fe apedi no. Amat agnomi da fe apedi. Mensen de smari zit ook, maar bij tegen hoe dat je expose ding. Maar de expose is er even. Maar je bent dat je de nou horen laten wat dat dinoso. Dan met dat persgadin bedankt. Dat persgadin nog ben je. Maar je loopt ik voor haartjes zomaar. Je bent tegen hoe dat de madisi. Na de madisi mi bo expose. Bij de Miranda. Kito. Marchaneus. Curtis Hofwijk. Je bent ook een move voeding. Direct bapot aan volk in een kopcombinatie die zien. Dan de schrijvers voor de diaspora. Want die nemen elkaar de schrijvers voor diaspora. Met elkaar ding. Want dit ding heeft dingen kom. Met elkaar de schrijvers voor diaspora. Dan minala Benny Gautaki. Maar dat nog. Me nog wat van je. De man had hier Kiru. Maar we moest fight Abba. Ik denk dat hij kan fight Abba. Hij moest kleuren aan die change zo mooi dan. En wat gebeurt er? Dan zie ik iets. Dan zeg ik, ja, ben je nou goed geweest of ben je gek? Yo, die ziet dat je volk fok op. De bezoek van volk. Moest redden moppen uit de anu voor de man. Je bent de waf de man zat je aan volk gaan naar Spanje toch? Je bent de waf de man zat je aan volk gaan naar Spanje toch? You better have the man such as people go langa go play self. Dat in elkaar bravo ning. Nou, dat bravo ik kleuren moet maar abop ne kleuren moet. Maar waarom met die wet aan stof hier rustig de go prani patata na yu kasaba. En me kies wat toe beleg ja, dat je beta in die Groningen. En no de mi de bezig dikkie. Ah, volledig voor jou. Want je gaat oppressie. Want alles stelt en alles mag. Mire wel wat zo varen. Want Bigano, ik heb niets te, mensen mogen me onderzoeken. Ik heb niets te verbergen. Dan ben ik een film, komt daar over een film. Dan ben ik gewoon dat die mogen aanbod. Dat was gewoon om jullie als Surinamers te laten denken en te laten zien hoe wij als Surinamers denken. We gaan niet voor Suriname, maar we gaan voor ons eigen glorie.
We gaan voor money. We gaan voor niets anders dan geld. Even hoor. We gaan voor niets anders dan geld. Ja? Voor niets anders gaan we dan voor geld. En ik wil graag die informaties hebben van de Groningers. Ik heb lijnen met de justitie, want ik heb gewerkt als recherche in Europa en ik ga die recherchestukken opvragen. Want ik heb politieagenten die thuis ook een dossier hebben en dan ga ik ze vragen. Het heeft mij aan het denken gezet. Iemand kan niet zo wispelturig zijn. Ja? Ik heb, ik heb gewoon iets gezet om jullie te laten denken, te laten zien van hoe denken wij. Omdat in die video zegt die man, hij moet aan zichzelf denken. Ja, dus als dat zo is, dan zeg ik, brada, je mag naar de VAP gaan. Ik blijf gewoon lekker de NDP joinen. Als NDP mij niet wil dat ik ze meer moet joinen, dan moet NDP tegen me zeggen, ik wil niet dat je me meer joint. Maar toch zeg ik blijf ze joinen, want ik join Suriname. Ik join NDP en ik join Suriname. Ik join elke partij dat goed is voor Suriname. Ik join elke Surinamer dat goede gedachten heeft. Maar die niet de Surinamer gaat nemen om de Surinamer ten dood te laten veroordelen. Ineens zullen ze maar capaciteit. Ineens zullen ze mij voeren. Nu zijn die shit dat kan ik komt, dat kan ik klopt. En roof ze mij roof. Maar ja, als je in de politiek wil gaan, dan moet je ook weten wat de inkomsten en de uitkomsten van het land zijn. Maar niet zomaar lopen blaren in de ruimte. Ik heb ooit aan een parlementariër gevraagd, wat zijn de inkomsten en uitgaven van het land? En die weet het ook niet, wat doe je daar? En als jij een echte Surinamer bent, dan blijf je strijden voor de Surinamer. Maar je gaat niet proberen jezelf te gaan verheerlijken. Want ik weet dat je daar bij de VAP dood zal gaan. Ja? Om weer de Surinamers daar naartoe te brengen. Mi man, you volkers bakkabroko. Je lasting. En deze mensen moeten we zwaar bestraffen. Zwaar bestraffen. Die schepen schaatsen gaan rijden. Omdat als ze daar zijn, zijn dit dezelfde mentaliteiten die ze gaan uitstralen. Ze zullen het niet beter doen. Ja? Je jump van wango naar trouwang. Ik moet van VAP. Je jump van Abop. Abop, Iwangwa, NDP. NDP, Iwanga Pep. Bijna P one day. Overtrouwbaar jude. Uchari as er nou people. True woord, toe overtrouwbaar jude. Jude onbetrouwbaar. Maar we hebben actie. Na takwe takatori. If you want to take me like fayanti, you must sabi. Maar na takwe takatori. Tak brada. You char asara people go lasi kaba. Amor betri bes no rustig. De prani kasabangay watramu. Maar you no man finis machagwa fayapi. Ja, dat me kan tell want me, I tell you asara people.
Ga naar huis en goppe you sabitaki. Zichtbare welvaart bij de winswap chingolu belasi. In winsot kondre you de money elasi. Maar teus de zichtbare ontwikkeling. En vindt plaats. You na kachar asana people gonna onzichtbaarheid. De zichtbare ontwikkeling die you na kachar asana people go in een onzichtbare toestand. Dat betekent dat je cabeza no presta. En deme luku de sani. Dat me actie you tak bro, sanga sa you de bezig. Ja? Nanga sa you de bezig. Ja? Met taki politiek do de gi inwamang. Ano te je me ki bari de cha politiek. En je tak zogenaamde hoog geschoolde zogenaamde woorden dat je naar politicus. No. Ja? Nee. Na you bet taki chan, bo setting. You bet taki tak chan, bo chare waka. This is the president van Suriname. Chandrika Pasat Santoki na dati betaki. Na dati beseti. Ja? Na dati beseti. Dus op een gegeven moment, toch, you chare waka, kono, pe you go dono. En als don pe you go don, als pens pe you go dono no de, ano apareci san de welvaart gisaranang. Omdat hij foyari, a kondre pina, maar de mij free, money no bende, dat pede mij vena money. Pede mij vena ala de money, voor de mij go links naar rechts. Pe, de yo gano apareci pede mij pina afvolk. Je bent aki begwa NPS in Afghanistan, je begwa NPS en met dat ai. Maar ik denk dat NPS, Gregory Rusland, is slim genoeg om te zeggen, jongen, je mag komen, maar je mag op de tribune plaatsnemen. Je mag met die vlaggen zwaaien. Je mag vlaggenstokken brengen. We hebben wel een job voor je. Suriname heeft jou door. En de Surinamers hebben jou door. En ik had jou al lang door. Ja? Ik wilde bepaalde mensen niet geloven toen ze me zeiden. Maar men zegt, je gaat het doen, maar hou je fake momenten op na. Maar hou je fake momenten op na. En dan me verwonder, ja. Ja, voor het idee, wat het idee van blokkeer niet. Next no fout. Maar you don't play na certain people. You don't play na intelligentie, dat die you na konwang. Want in Saramaka, bus kondresma. Met taken tide, met altijd met taken. Dat de bus kondresma no donsma. De bus kondresma no donsma, de guaskoro. Maar sang ik op in de assemblee, sama je taki, is niet correct. Mila de eens na behandeling voor abo ini a coalitie. Na van mijn charing, mila de eens de domfout sa de mij meki, de dombesluit sa de mij mega people. Mila de eens en wie met vreet op de maneki toe. Is a shimiti de na dei. Bravo, bel mi na mo gwa abo. Mo aksi bravo, ide bombe isaf no. Ide zeker dat a mi bel fu gwa abo. Mi no ma go verteer as na people lee. Omdat mi go verteer as na people lee. Dat me lee ala de familie mi. Dat me lee a hesera na gemeenschap. No man op pot mi fu lee.
die asana gemeenschap en misschien zichtbare ontwikkeling voor ABOP, PHP, KT, PL, dat met dat brengen sa er keuze zat, zij met ko go dape, ko met rotan dape. Je kan go, je go zoeken je eigen geluk. Het is, je mag, maar laat het Surinaamse volk en ga je eigen geluk zoeken. Dat is dat ding. Nou, verschil. Ik ben bloedserieus. Ik ben bloedserieus, Benny. Anatori fu kaina nga abal yere. Anabong, a fout. Lukos absa na nga poesi. Di poesi ba een power fe a pesa de do de shooting. De shooting terwijl ik meti. De shooting terwijl ik meti. Lukos ane do nga de nota force week. PHP no kong ki unulek blakamang. PHP kong ki de serefi. En niet dat Ronnie Brunswijk na Andrika Passat Santoki, zij geen Surinamers. Ik zeg wie een waarachtige Surinaamse leider in Suriname was als president van Suriname, dan wil ik die man wel een standbeeld geven als ik dat geld heb. Die heeft gezegd, het volk is op straat gekomen. En het volk heeft gezegd, wij willen jou niet meer, ondanks dat hij 2 bruggen voor het land heeft gebouwd. Sa NPS na PHP na KTP Ibelerdes maar mek de Guastraat die wat wonja brood met brug. De Aserna people Serefi. De Longwastraat die weg met bosje, brood met brug. Weg met bosje, wonja brood met brug. Hier is zomaar vrij abra broodje. Zomaar rij abra den broodje. Na sana die wan go vertellen des wan af weg met NDP NPS wat de bouw atoso de chak gezondheidszorg de bouw scoren de mek broodje de mek ontsluiting in akkoord dat no boom je want je maar 80 jaar terug Brenda you make one biggie fout and a biggie fout some people not forgive you maar yo tantaki maar dat one level one no de Serenang apropokana Peking. This now one of them man. This now one of them man. Sami betaki altijd mo expose. Omdat au kom uit de kast. Au sore serefi. Daarom ik me hoor me in de vallen kool. Na mi me give you bepaalde informaties. Van denki, van shatori. Huh? You know sabi PAS de corruptie van kondre begin. Ja? You know sab next fuseranang. Next you know sab fuseranang. Next Benny. You carry asana people. Langa go kiri. Black among you chago kiri. Bus kondresma. Lek you serefi you chago kiri. Brother. You broko. Bon furu sai Iberica ibe meke mai broko gomoro. Wata somari be kos abo. Somari be kade ma hoofdes na muisjes. Somari be tak de ma dong. You dong moro de man. Somari be tak de ma dong. Tak de ma na kou. Somari be kade ma hoofdes muisjes. En temi tak tap mi woord toe. Dan me tak mi woord toe. Want tide na day, if a filmpje sa mi be poti, be de waarheid. Ik kan go tap mi life, mi nebri, ik kan go life. Maar dan van een spam.
Want ik kan tegen wedstrijd. Want ik weet dat ik die wedstrijden tegen jou ga winnen. En als ik het van Chan kan winnen, als ik het van die radiostations kan winnen, als ik het van bijna het hele Surinaamse gemeenschap kan winnen, op de waarheden die ik heb gezegd, dat ze niet uitkomen, dan wie ben jij om het van jou te winnen? Wie? Dus, Johanny kan go live, tap with that man fire. No, I'm not give a. Maar you, Charlie, as er dan people, vanaf een verkiezing, gogo nak panya, dan nodig zogenaamd, je doel je dit tegen een beleid. Waarvan je bent voor een beleid van vernietiging van zijn people. Je bent tegen een vooruitgang voor Suriname. Je bent tegen een welvaart voor Suriname. Je roko een welvaart voor Suriname tegen. Je roko een welvaart voor een jeugd voor Suriname tegen. Je jepi a corruptie morovara in a kondre. Ja? Ano bravo wandi na rakere yara. Te metaki metak bravo PAP. Abop PAP. Te metaki metak alatu. Metak amoxi. Metaki ano pakito. Mekari uwe maning. Mekat ala de maning. Mekat Patricia Ednan. Mekat Ruslan ning. Mekat ala de maning sandina ramal. Ja? Helemaal sandina coalitie. En dan man op tegen dat je maar NDP nak money. In wara kering money lasi. In wara kering money elasi. In wara kering. Maar if a zichtbaarheid voor een project snappen, dat is maar kan touchen naar de anu, dat is belangrijk. Dat als maar kan vieren dat hey, dit dat zijn maar potty. De man, no man continue weer not in a kondre. A president voor je pego, a voorzitter voor je pego, e free, heer grondtapu. Heer grondtapu. Laatst hebben we daar een keer met die bari. We hebben over groene stroom. In een propaganda voor VAP. We hebben over groene fietsproject. Hetzelfde project dat worden. Huh? En meer altijd dat je betak ook toe. In 2026 dan volgens als er dan people oude ko gisranang. Met jopet op de man. Met jopet op chan. Met tegen de afzet next morrow. En je ook toe je af doen next morrow. 2025. Na Somalia de. Wat brief me? De man dat die go. De man take you like woro na wa aka. Fi kiss mlaka man. Like you say fi chango pot dape fu de kan kombaka. If dat distance na politiek. Pe you say takim denki you say fi. Na you keus. Maar go pay wani. Maar dan denk je full uno. Zoals me in een full. Ja, bon voor swakisma die je full. En die won waka baka yo ma. Me tegen de familie. Voor de brada de sa. National people. Utak na nga familie. Uno waka baka no wa dwas in a kondre. So charu no go give a pay. Chago kiri. Nou, amaka de soort woordvoerder amawani. Amaka de soort woordvoerder amawani. Amawa de woordvoerder voor NDP. Amawa de dape. Amawa de dape. Maar man, geen alleen maar NVAP kan je mensen uitschelden. Hoe je wil. Maar daar stromen ze niet om in het modder te rollen.
zal die naam niet gebruiken. Dan weten jullie wat ik bedoel. Ze schromen niet om in het modder te rollen. Al heb je ze gewassen, ze gaan weer in het modder rollen. Maar NDP no wanisma sa ekosisma. Fisti koskosi. NPS no wanisma sa ekosisma fisti koskosi. BEP no wanisma sa ekosisma fisti koskosi. ABOP, het doet achter de schermen. No wanisma ook dus ekosisma fisti koskosi. PL ook toen niet. Maar de wani, no, PL, ABOP, PAP, de wanisma sa ifufuru. Sa ko yep de fufuru. Fu yep de fu dwans afole fu de ka fufuru godoro. Maar je magwa EPS fugo furu. De no teki. Je magwa back fugo furu. De no teki. Je magwa de nieuwe wet fugo furu. De no teki. Je magwa nieuw Suriname fugo furu. De no teki. Mensen lopen jullie niet achter dwazen. Lopen jullie niet achter dwazen. Dit zei een van de dwazen die Suriname kent. Ja? Daarom ik wel lees aan bedena Paumatu Radio. Dan me bel, futaka ma kole kwa brada, istaka man sport. Dan ma bigiri gera nga mina gari man. Wapan, uno na sa nama man, taka nga usere kita. Ya, yurap NDP. Mas sa iwan ko kudo NDP. Mana NDP SNF ko taka kami. No, NDP ne SNF ko taka ngai. NDP ne pay mi. Sami kis, sami abjaso. Ano, NDP pay mi. De goede mensen die mij willen ondersteunen, dat dit programma mooi op beeld komt en straks nog meer dingen komen, die mensen zijn me dankbaar. Ja? Die mensen zijn me dankbaar en ik ben ze dankbaar. En daarom, met ik gewoon het akino. Me respecteer je keus, maar me respecteer dat je kara sana people go nak panya. You want go nak panya. Maar libi mi volk na rust. Libi mi sara people na rust. Minsi wa go siri ba leli dorp na chan, maakt me niet uit. Maar libi, mi bus kondres maar lip daar rust. Libi ding. Libi ding na rust. Politiek anogi you. Dat ani